Edwin, pas op! Ze zit achter ons! Ze zit achter ons! Ah! Oh, ik ben geraakt! Ik ben geraakt, Edwin! In boerderij Landvreugd vindt vanaf volgende week een maand lang een nieuwe voorstelling van Theater de Stokerij plaats. Getiteld Achterblijver. Het gaat eigenlijk heel erg over mij. En over de mensen die ik verloren heb in mijn leven. En over de waarde van leven. Mijn 12, dus mijn beste vriendje, Edwin, die is overleden. En dat is een beetje de hoofdleidraad in het verhaal. Die heeft toen zelfmoord gepleegd. Ja, die bindt alles aan elkaar vast. Zeker gaat het over mensen die er niet meer zijn. Maar het viert het leven van die mensen en het viert het leven in het algemeen. Het gaat over de toetjes die je in het leven krijgt, de cadeautjes die je moet uitpakken en waar je iedere dag dankbaar voor kunt zijn. De Achterblijver is dus een ode aan het leven met humor. Maar is daar bij zo'n zwaar onderwerp wel ruimte voor? Ik wil helemaal geen comedy maken. Ik ben altijd zo bang om grappig te moeten zijn. Maar... Omdat ik moet het uit mezelf vertellen en ik moet leuke verhalen vertellen. En Anna die wilde daar lucht in hebben. Dus ja, het wordt toch ook heel erg om te lachen. En daar kan ik niks aan doen. Dat wordt het ondanks mezelf. Dit keer zijn de rollen dus ook omgedraaid. Koen Wouters staat op het toneel en Anne Rats heeft de regie in handen. Ja, dat klopt. Dat was heel spannend ook. Ja, Koen heeft mij sinds het ontstaan van de stokerij, dus sinds 2016, heeft hij mij geregisseerd. En nu was het andersom. Ja, dat is altijd heel maf en heel grappig. Maar ja, wel heel goed, heel leuk. Ze doet het fantastisch. Het is voor haar heel erg onwennig om regisseur te zijn. En voor mij om door haar geregisseerd te worden voelt eigenlijk als een warm bad. Nou ja, andersom zijn we wel een goed team. Maar zoals het nu gaat, doen we het ook behoorlijk aardig. Tijdens deze preview was er ook publiek aanwezig. Die zichtbaar geraakt was tijdens de voorstelling. Nou ja, ik ben blij dat het publiek op het moment geraakt wordt. Dus je voelt ook, de mensen zitten erbij en het komt dichtbij. Maar het hele thema komt ook dichtbij, dus dat mag ook en dat kan ook. Maar gelukkig zag ik ze ook lachen. Ik hoop dat mensen het leven vieren met de mensen die ze gehad hebben en erover durven te praten. En dat we met z'n allen kunnen lachen over je gekke opa of over je demente oma of over je vriendje die je verloren hebt. Je hebt eigenlijk zoveel bijzondere momenten met mensen. En dit zijn de cadeautjes die je krijgt. Je krijgt er aan iedere dag van mensen cadeautjes. Of dat nou is een toetje wat je van je oma krijgt. Of gewoon iemand in de tram die heel aardig tegen je is. Of die iets leuks zegt. En ik denk dat zou ik leuk vinden. Als mensen het leven en elkaar en de mensen die ze verloren zijn. Maar ook vooral elkaar die nog leven. Wat meer vieren.